Boven dat voelen verskate verkeerslicht nu. Liekers op het Drachtsterplein en het Oostergoopplein. Dat zwaar in de maanspits van lange files in en om Ljouwt hinnen. De politie en medewerkers van Rijkswettersteert regelen het verkeer. De storing treft huizen en bedrijven in het zuidelijke pad van de stad. En dat zwaar het vanzelfs voor een soort ongemak. Wie de GGD onder de Tesselschade-stritten door de Skoot waren net meer. Beziekers moeten terug de achterdoor. Krijgt verderop zitten de journalisten van het Fries Dagblad in het zuster. En ja, zonder stroom geen kranten. De hele kranten werd met de computer maken. En we waren al aan de gang voor de kranten van Joert. En even voor achter moesten we ermee ophouden, want niks deed meer. En ja, dat is verschrikkelijk spijtig. We hebben ook graag een krantenmaatje, maar het is nu 10:30. En ik heb nog geen idee of we Joert überhaupt wel een krantenmaatje kennen. Als de stroom er haast op is, wanneer weet ik net, ja, dan moeten we zien wat we daar nog dwang kennen. Uiteindelijk is het probleem na haast 3 uren opgelost, door netbeheerder Tennet. Toen we zeker wisten dat alle installaties nog prima functioneerden en niet waren aangetast door de storing, toen konden we inschakelen en iedereen weer van stroom voorzien. En we zijn nu zijn we volop bezig om te kijken wat de oorzaak is geweest van die storing. Maar daar hebben we op dit moment nog geen informatie over. Het slaagt het Fries Dagblad nog correct een kranten te maken. Ook je dat wel om een nete editie van 8 zijden.